4 dagen lang had er in het strieënbad in Dokkum Maarten van der Weijden. Het is de laatste dag van deze virtuele Alversterentocht. En uw verslagjouwer Ben de Jager, die is daarbij. Ja Ben, het is haast Safir. Hij komt haast uit het Wetterwaai. Hoe liep het er? Ja, het liep het Safir dat de 200 kilometer eigenlijk zo goed als dien is. Maarten die is bezig met zijn laatste haal door het wetter op een tempo van 1 minuut 35 per 100 meter. Nou, ik weet net dat je dat zelf thuis wel eens een keer dien hebt, maar dat is ongekend snel. En de meesten zijn nu hartstikke druk bezig met het aftellen. We kunnen misschien even bij Maarten zien. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Onder een Lietse delegatie. 2 weken terug hadden we ook een actie in een stromingszwembad. En haalden we €15.000 op. En nu in Friesland bijna €80.000. Friesland Boppen. Dat geld voor het onderzoek is helaas hard nodig. 100.000 Nederlanders elk jaar krijgen kanker, waarvan ruim 40.000 Nederlanders daaraan sterven. Toen ik de echte Elfstedentocht zwom in 2019, toen stond Sebas ook naast me. Toen was hij mijn coach. En nu staat hij hier als patiënt. Hebben we een hele heftige periode. Heb jij vandaag nog bestraling gehad? Heb jij morgen jouw bestraling? Gaan we samen naar het ziekenhuis? Zitten we tussen hoop en wanhoop? En is dat vreselijk? Kanker komt zo vaak voor dat iedereen zijn Sebastiaan heeft. En iedereen iemand kent die ziek is of ziek geweest is. En dan voel je je machteloos en dan wil je wat doen. En wat ik dan doe is acties verzinnen om geld in te zamelen en daar alles voor geven. Dat zal ik ook blijven doen. Nu was het fantastisch om de Elfstedentocht virtueel te zwemmen in een lekker warm zwembad. Maar ja, de echte Elfstedentocht is natuurlijk wel wat anders. En daarom ga ik rondom juni 2023 zal ik opnieuw het Friese water ingaan. En zal ik weer langs de Elfsteden zwemmen. Dit keer niet voor de Elfsteden zwemtocht, maar voor de Elfsteden triathlon. En ga ik 200 kilometer zwemmen, 200 kilometer fietsen en 200 kilometer te voet. Helaas voor mijn Sebastiaan, voor jullie Sebastiaans en voor de toekomstige Sebastiaans. Dankjewel. Jullie begrijpen dat ik hier al een tijdje voor aan het trainen ben, zo'n 2 jaar ongeveer. Wat ik nog nooit gedaan heb, is dat ik na 200 kilometer zwemmen op de fiets ben gestapt. Ja, dat moet er een keer van komen om dat een keer te gaan proberen. En daarom ga ik heel snel douchen, trek ik mijn fietskleren aan en ga ik naar Leeuwarden fietsen. Want die test wil ik alvast even gedaan hebben. Dank jullie wel. Ja, probeer ik. Kijk, en ik heb 3 Friese triatleten gevonden die mij begeleiden naar Leeuwarden. Dank jullie wel.
Ja, dit in 4 dagen in Dokkum. De nieuwe uitdaging die staat dus alweer op de kaart. Wat voor impact heeft deze actie nou gehad daar in die omjouwing? Nou, op dit stuit is het dus wel bekend worden dat er haast €80.000 van kankeronderzoek ophellen is. En ja, de impact is dus vrij groot. Als je het vergelijkt met Bigeliks in Eindhoven, werd Maarten Eck een record die je had, of een recordpoging, moet ik zeggen. Dan zorg je dat het daar €50.000 wie en hier €80.000. Dus ja, daar zit nogal een verschiltje tussen, laten we het zo maar zeggen. En de impact van dit verhaal van Maarten, wat hij krijgt die in had zien, Frans Sebastiaan, ja, dat bloot Elsenier hier echt bij. Want Elsenier is ook een beetje beduust. Zo'n gevoel had je wel wat. Dank u wel. Ben de Jager der live vanuit Dokkum.